Het is een bijzonder hoes hier in de Grashoog. En waarom is dit een bijzonder hoes? Het zijn eigenlijk twee huizen die nogal van elkaar verschillen. Dit ziet er uit alsof het... is het bewoond? Oh, goedemiddag. Hoi. Ah, Hallo. woont je hier? Ja. Oh, mag ik even wat vragen? Ja. Dat is dan wel toevallig. Je kunt er net immers aanlopen. Kijk. Hoi. Hoi. Bas Hoi. van der Zwaan. Hoi, Marcel van Berne. Programma Ongelegen ik van zie Alain. Ja, ik zie het. Hoi. Kent ze het? Ja, wel van gehoord ooit. Oké. Ja. Hoi, welkom. Ja, voor Berne. Ik zeg net tegen de mensen toe. Het zijn twee huizen toch eigenlijk, Ja, of niet? het zijn twee. Vroeger was het één huis. Mijn vader heeft het gekocht in 87. Ja, die is binnen, dus die weet het ook. En mijn oom heeft het de ene helft gekocht. Dus het zijn twee huizen, maar wel allebei voor Berne. Dat is wel leuk. Oké. Ja. Dus een broer van Van mijn vader, ja. ons pap. Ja, van ons pap, ja. Want jullie komen uit? Mijn ouders komen uit Brabant. Maar ik en mijn broers en mijn zussen zijn hier gewoon opgegroeid en geboren. In de Grashoog. In de Grashoek, ja. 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 Het is een... Wie is de verzamelaar eigenlijk? Is dat jouw vader? Ik begon bij pap, maar we hebben het allemaal wel. Want ik ben een drummer, dus ik heb ook een hoop drumspullen verzameld. En het is een hele collectie, zeg maar. Mogen we een kijkje nemen? Ik ga het even vragen. Ja, vraag het even van pap. De familie van Berne. Nou weten we al iets meer. Twee huis van twee broers. En ik weet niet of... dat heeft ze niet meegepakt, denk ik, qua beeld. Dat andere hoes, hè. Dat ziet er totaal anders uit. Ja, dat moest ze hoegen, mijn jong. Ik weet niet of dat erin zit. Misschien kunnen we het er nog van. Ik ben benieuwd wat vader voor Berne zit. Want ons pap zat binnen. En nog een reden waarom we hier blijven staan. Ik heb hem zelf nog niet gezien, maar dicht wel, hè, Frank. De herdershond, hè. Er zit hier ergens een herdershond in de stal. Nou hebben we al heel veel hondjes mogen ontmoeten in dit programma. Maar dat wil niet zeggen dat alle hondjes het zomaar toestonden als ze het erf opstaps. De herder is ook niet gewaarschuwd voor de hond. Hallo. Daar komt wat aan. Goeiedag. Is dit, dat is meneer Van Berne senior. Ja, Mogen we verder komen? nou, vertel. Hi, Goeiedag. Bas van der Zwaan. Oh, ik zie wel de... Goeiedag. Ja, nee, ik zie wel de gelijkenis. Ja, toch wel? Ja, toch wel. Oh, je hebt de klompen Ja, ik ingerold heb voor... even fijne schoenen aangedaan. Ja. Jij kent het programma, hè? Ja, ik heb er wel van gehoord. Ja. Oké. Ja. Zal ik nog even uitleggen wat wij doen? Ja. Want pap kent het programma niet? Jawel, Ja? Oh, jazeker. nou, dan weet u, Ja, meneer Van Berne, dat als wij hier langs rijden, dan denken wij bij onszelf van veel spullen, moet ook veel verhalen zijn. Ja, dat is ook natuurlijk. En uw zoon zei, ons pap is begonnen met verzamelen, maar ik ben zelf drummer. Ik verzamel ook van alles en nog wat. Ja. En toen vroeg ik aan, hallo, meisjes uit het dorp? Ja, ik was de leiding van een scouting van Jong Nederland. Ah, was. Ben Ben je gestopt? Ja, ik ben gestopt, altijd druk. Dat is wel School jammer, en zo. want wel leuk hè? Ja, dat is heel leuk inderdaad. Ja. En belangrijk ook, hier in Limburg. Want?
Ja, ik denk dat het toch wel een goede plek is om een hoop dingen te leren, Jong Nederland. Ik heb zelf altijd heel veel plezier gehad daar. Ik heb daar denk ik 10 jaar bij gezeten. En ook nog steeds die vriendengroep is er nog. Goed voor de sociale vaardigheden ook. zeker. En vooral in een klein dorp Ja, hier. zoals de Grashoog. Ja. En om verder te gaan op de plek waar ik voordat de meisjes langs kwamen fietsen. Toen vroeg ik aan uw zoon van, zouden we een kijkje mogen nemen? Waar wil je kijken nemen? Ja, ik heb geen idee. We zagen van alles staan. Busjes. Ja, klopt. Waar is het mee begonnen eigenlijk? Waar het mee begonnen is. Ja. Met de geboorte eigenlijk van mij. Ga weg. Daar is het mee begonnen natuurlijk. Hè? Maar die verzamelwoede. Dat is geen verzamelwoede, dat is gewoon... we hebben altijd met of een voertuig gereden en daar heb ik altijd nog gehouden, de meeste. Hè? Want autohandel of noem maar op, handel in dingen, dat is niet zo mijn ding. Dus dat is het verhaal, ja. En kunt u ook moeilijk afstand doen van de dingen die u... Als het voor mij geen waarde meer heeft, dan doe ik er afstand van. Ja, klopt. Voordat dat zover is, is Ja. wel enige overredingskracht nodig. Zeg maar. Ja. Ja, dat klopt. Heb jij dat ook? Ik hoop minder. Maar we zijn nou een beetje aan het ruimen. Dus, en het is af en toe wel pushen om dingen weg te krijgen, zeg maar. Maar het lukt wel. Ik weet hoe ik hem aan moet pakken, zeg maar. Ja, Dus het ja. scheelt. Ja, kijk. Hè. Ja. Dat hoor je toch niet zo vaak? Dat de zoon zegt van, ik weet hoe ik pa aan moet pakken. Hoe is dat andersom? Nou, andersom weet ik dat ook wel natuurlijk. Alleen doe ik daar geen uitspraken over. Wat is het voor een vader? Ja, een goeie, denk ik. Ja? Ja, het was altijd wel duidelijk wat kon en wat goed was en wat niet kon, zeg maar. Ik denk, ja, ik weet niet. Duidelijk. Ja, duidelijk. Het Consequent. was, ja, precies. Ja, dat is richtig. Dus je wist altijd wel waar je aan toe was. Ja, ja. Want een broer van u die woont hiernaast. Ja, klopt. Ik vond het zo apart hoe die huizen aan elkaar vastzitten. Ja. Want volgens mij is uw broer is die nog bezig? Die is, nee, ik ben nog bezig. Dus U bent nog bezig. Ik moet nog verder, ja. Ik mag nog verder. Alleen dat lukt niet meer zo goed. Hè? Ik heb een ongeluk gehad 5,5 jaar geleden. En sindsdien ligt eigenlijk alles op zijn gat. Ja. Als ik iets ga doen, dan ben ik doodmoe. En dan blijkt dat mijn bloeddruk gigantisch is. En dan ben ik eigenlijk bezig om mezelf kapot te pompen. Ik ben ook geopereerd aan een aortaboog en dat zou het gevolg zijn van de schade van een ongeluk. Dus als ik iets te veel ga doen, dan gebeuren er gekke dingen. Nou heb ik een rooi oog, kan ook komen van de bloeddruk die te veel piekt. Dus ik moet een beetje mijn gemak houden. Dus dan is het wel fijn natuurlijk tegen een zoon die zegt van... ik weet hoe ik hem aan moet pakken. Want ik heb hem natuurlijk toch wel nodig. En moet je pap af en toe ook wel eens even afremmen als hij iets wil doen wat misschien niet goed voor hem is? Ja, hij heeft weinig net. Want hij weet zelf goed wat hij wel en niet moet doen. Dus als hij zulke dingen doet, dan ga ik gewoon niet mee, zeg maar. Dan zeg ik van ja, dan doe je het zelf maar. En dan merk je vanzelf als het niet meer gaat, zeg maar. Want dan, Maar dat gebeurt wel eens dat hij mij wel afremt, ja, tuurlijk. Ja. wat was het voor ongeluk? Als ik vragen mag? Een kop-staartbotsing, iemand bij mij achterop. Ja. Dus dat maakte een flinke zwieper. En dan zeggen ze misschien wel eens van een whiplash, maar dan heb ik toch wel een hele dikke vette XXL whiplash. Want dan heb ik er misschien ruggenmergletsel aan overgehouden of hersenletsel. Hè? En er zijn natuurlijk heel veel mensen die hetzelfde hebben, ook na een ongeval. Alleen de meeste mensen die dit hebben, weten het niet. Ja. En dan hebben ze u geopereerd. Ja. Dan zou je denken van ze weten wat er aan de hand is. Nee. Oh. Want ze hebben mij geopereerd aan een aortaboog die op ploffen stond, zou ik zeggen. En diegenen die mij geopereerd hebben, weten verder niks van de problemen die daar aan vooraf gaan eigenlijk. Hè? Dus
Ze hebben mij gerepareerd, maar die chirurgen die met die operatie bezig zijn, weten niet waar het van komt. Hè? Ja, ik weet het wel helaas. Hoe komt u de dagen door? Toch proberen iets te doen. Hè? Want de hele dag op de bank zitten, dat is ook niet mijn ding. Dus ik probeer wel wat te doen. Alleen, ze hebben tegen mij verteld, als je over 5 jaar weer jouw achterboog kapot hebt, dan kunnen ze jou niet meer repareren. Als jij jouw aders naar jouw hersens toe kapot pompt, die kunnen ze helemaal niet repareren. Dus ik moet hopen dat ik niet opnieuw mijn achterboog kapot ga persen. Hè? Want dan is het natuurlijk, ja, dan kan ik helemaal niks meer. Hè? Wordt dat ook in de gaten gehouden? De laatste jaren hebben we nog niet gekeken. Want ja, als je wel groter wordt, ja, dan moet ik de handrem er gigantisch op. Dat is natuurlijk niet leuk, hè? Dan. Dus u wilt het eigenlijk liever niet weten? Nou, ik wil het wel degelijk weten, want dat is wel degelijk van belang. Hè? Dat is wel degelijk van belang. Maar van de andere kant heb ik eigenlijk liever van, ja... Liever... Je wil liever geen slecht nieuws hebben, want dan ga je daar ook weer... Nou, als ik slecht nieuws heb, dan maak ik helemaal niks meer natuurlijk. Hè? En zolang als ik nog iets kan en ik voel me eigen er nog goed bij, dan heb ik zoiets van, nou, laten we dan nog maar iets gaan doen. Hè? Autorijden, gaat dat? Dat gaat, ja, dat gaat. Ja. Hoe is dat, autorijden, als je een ernstig auto-ongeluk gehad hebt? Daar heb ik nooit geen last van gehad eigenlijk, gelukkig. Hè? Want er zijn misschien ook mensen die er wel last van hebben. Als iemand heel kort achter mijn achterbumper zit, dan krijg ik er wel last van, ja. Hè, dan word ik gepikeerd en dan heb ik wel eens de neiging om te stoppen en dat te vertellen. En dat gebeurt ook wel eens, ja. Maar dan bent u zich eigenlijk druk aan het maken, wat eigenlijk ook weer niet goed is. Dat weet ik niet of dat druk maken is. Ik vind wel als iemand iets doet waarvan dat je weet dat er gevaar is. Ik vind wel dat je dat mag melden, vind ik. Hè? Dus ik doe dat dan ook. Op een correcte... Ik denk wel op een correcte manier. Maar dat kan natuurlijk wel ooit anders overkomen. Dat is natuurlijk wel zo. Ja. Ja. Met z'n hoeveel wonen jullie hier? Nu met z'n 4. Pap, mam, mijn zus en ik. Maar er zijn nog 2 broers, maar die wonen in Tilburg en Amsterdam. Oké.